ik ben eigenlijk verzameling hier vanuit historisch oogpunt. Dat had me altijd enorm aangrepen, zeg maar. En rekken. Prins Bernhard zijn favoriete auto wie natuurlijk de Jeep. Hij heeft meerdere Jeeps, hij had wel 20 Jeeps gewoon. Het bijzondere aan deze Jeep is dat er van jongetje 43 is. En dat maakt het wel heel bijzonder. Hij had net voor het oorlogsjeeps gewoon. Als er nou specifiek in deze auto rijden had in de bevrijdingsdagen, ja, dat is altijd moeilijk vast te stellen, want die specifieke Jeep, ja, die had nooit weer in je waarom voelen. Nou zit er op CNF in. Wat betekent dat? Dat betekent de Commander Netherlands Forces. Hij wie eigenlijk de bevelhebber van de Nederlandse troepen. Prinses Irene Brigade is in Normandië ook aan wal kwam. En die huis is in principe ook mij bevrijd. Nou zijn hier fjouwer van deze oorlogswijn. Maar er is nog een hele bijzondere, dat is de halftrack. En die zag ik dus net. Waarom net? De halftrack, dat is een heel rupsvoertuig, een hele tank om het zo maar te zeggen. Daar hebben we juist met proefrijden. Die hebben we kleermaken van 4 maaien om de grote tocht te rijden, ik hoe dokkum. Wat er juist gebeurd is, een van de rupsen die is squat van de halftrack. We hadden heftruck wij gebruikt om de hele auto op te liften. En die rupsen die binnen een paar 100 kilo per stuk, die ben gewoon net te tillen. Dus met het juiste ark is het wisselen van zo'n rups is mogelijk. Maar dat is zeker een behoorlijk klusje, hè, om dat al wat kleer te krijgen. Die is juist omsteen. De rups die er nou omheen zit, dat is echt een gebroekte rups. Want dit spul dat wordt net meer maken. Daar moeten wij de tocht weer op rijden kennen, als het goed is.